Synthese. Wat als ik een touchet plet, als de maitiets in de komt, split en de pitjes ziet je in dien achtertuin, jonkende maaienblommen. Krijst dan maketten of dikke tommen? Wat als toe een ierbel snijst, de plakjes op mijn kruisbijplant lijst? Krijgen wie dan kroepelhintjes als ierbijen? Sarah heb ik geen maar bevat, maar tuinkje is een vak apart.